Ja, het regent. Maar je kan natuurlijk ook gewoon lol maken in de regen. En dat doe je natuurlijk in de binnenspeeltuin, in de houtzagerij. Oké, sorry, hier is de belichting een beetje slecht. Helemaal bezweet. Het was een beetje te druk om mij te verstaan. Nu is het een beetje rustig. Maar ja, je kan nog op nog veel meer plekken iets leuks doen als het regent. Zoals een boekje lezen op bed. Gewoon helemaal niks doen en op bed gaan liggen. Of je gaat dieren zoeken met een zaklamp. Dan moet het natuurlijk eerst even wat donkerder hoor zijn. Oh ja. Dankjewel mensen voor het kijken naar deze video. Ik ben aan het verluisteren omdat het al best wel laat is. En ja, bedankt voor het kijken naar deze video. En tot ooit in een andere video denk ik. Fijne vakantie. Je hoort de douche naast me ook al wel aanstaan. Dus